Vasteloven in de boot. Wow, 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 is niks. Wow, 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 is niks. Is het in het midden van de nog of aan een knok? Wow, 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 is niks. Wow, is met vasteloven niks. Linksaf, rechtsaf, overal alaf, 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 alaf. Het enige waar niks is voor de vastelovenspas, dat is op die negeropas. Alaf, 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 alaf. Snap ze het nu nog niet, zoeken het geen zin, hoe ze met vasteloven in verschijnen.